Jalla, ik schiet precies uit. Ik wil uit mijn voorkop. Kijk. Oh, precies, jalla. Kijk hier. Yo, mijn skin was ook clear. Jalla kan niks gezien toen neem één puisje. Daar vandaan komt die. En nou, één dampad mij. Die pun ada mensen niet. Maar het kan ook die pokjes visie. Van alles zit ik kan het één keer pokjes. En ik het al klaar pokjes hokkerij. Ik het klaar pokjes hokkerij. Kijk hier, jalla. Kijk like mijn nacht. Jalla. Comment wat als die. En naast is ja, maar is wat Jaapzak goed is. Ik weet niet wat dit zeggen ze. Iets van Jaapzak goed, ik weet ook niet. Maar jalla zeggen voor mij. Wat is die? Kijk eens overal. Dat is op mijn gezicht. Joh. Een beetje loodzakot. Een beetje loodzakot. Nou joh. Ja, nou ja. Ik ben zo zeker. Yo, ik was bijna zeker. Dan heb ik nog een poos. Nee. Ayan, joh. Ja. Comment dat als die. No. Bye. En maak zeker jullie like en subscribe naar mijn channels. Goodbye.